Dobry dzień, dag iedereen. Over meertaligheid doen heel wat geruchten de ronde. Op psychologiemagazine.nl lezen we bijvoorbeeld dat meertaligen slimmer zijn. Maar in de New Scientist staat dat ze dat niet zijn. De Knak stelt dat meertaligen een beter geheugen hebben en op rtv.noord.nl lezen we dat ze minder vatbaar zijn voor eenzaamheid en depressie. Maar wat is daar nu eigenlijk van aan? Zijn meertaligen echt slimmer, besluitvaardiger en empathischer? En kan je als het ware op je 50ste nog snel een taaltje leren om dementie tegen te gaan? Wel, ik weet niet hoe het met jullie zit, maar ik wilde graag eens weten hoe de vork nu eigenlijk in de steel zit. Maar daarvoor ging ik eerst eens luisteren naar wat Jan met de pet nu eigenlijk denkt over meertaligheid. Denkt u dat meertaligen slimmer zijn dan eentaligen? Ik denk dat wel, ja. Ja? Ja, in sommige gevallen, als je dat goed spreekt, volmondig spreekt en zo. Ik denk dat niet. Het is wel een voordeel voor de personen die meertalig zijn. Maar of dat die daardoor slimmer overkomen, dat denk ik niet. Denkt u dat meertaligen empathischer zijn dan eentaligen? Dat denk ik ook niet. Dat hangt van persoon tot persoon af, zoiets. Ik denk dat gewoon de afstand tussen die mensen kleiner is. Gewoon, ja, dat is heel stom om te zeggen, maar als je een andere taal spreekt, of dezelfde taal van die andere persoon, is dat gewoon makkelijk om contact te maken. Denkt u dat een tweede taal afbreuk doet aan de moedertaal? Afbreuk? Nee? Nee. Nee? Une deuxième langue porte atteinte à la langue maternelle? Bien sûr. Language is bad for the mother tongue. Het is zo dat wanneer je de moedertaal niet 100% onder de knie hebt en je leert een tweede taal aan, de tweede taal ook nooit even goed kan aangeleerd worden. Denkt u dat ze minder vatbaar zijn voor eenzaamheid en depressie? Dat misschien wel. Ze kunnen misschien nog meer in andere landen of zo kunnen ze echt wel meer reizen, denk ik en zo. Dus meer contact maken met andere mensen. Dat denk ik niet, want ik denk dat depressie losstaat van welke taal dat je spreekt. Dat gaat eigenlijk over een gemoedstoestand. Susceptible d'avoir des sentiments de solitude? Bien sûr. En denkt u dat meertaligheid de symptomen van dementie kan uitstellen? Ja. Dat weet ik eigenlijk niet. Nee, ik denk dat niet. No? Ja, maar daar geloof ik niet in dat de mensen te maken hebben met meertaligheid. Dat is voor mij alleen niet juist. Ja. Nu is uit onderzoek gebleken dat het eigenlijk wel kan. Dus dat de symptomen met zo'n 4 à 5 jaar wordt uitgesteld. Maar denkt u dat dat dan voor een dialect ook zou kunnen gelden in plaats van een tweede taal? Dat denk ik toch wel. Ja? Ah, dan misschien wel, ja. Dat zou wel moeilijk zijn. Maar dan zouden er bijna geen mensen misschien dementie krijgen, moesten helpen voor een dialect, maar ik denk dat niet. Ja, ik denk dat niet. Een mooi dialect, hè. En zeker Gent. Wel, vroeger was een dialect zeker een andere taal. Ik weet niet of dat nu nog hetzelfde is, want het dialect is ten eerste minder aanwezig en we spreken toch iets meer tussen dialect en een algemene taal, want het puur dialect bestaat eigenlijk niet meer. Denkt u dat meertalige dingen beter in perspectief kunnen plaatsen dan eentaligen? Zeker. Ja? Nee, dat denk ik niet. Denkt u dat meertaligen sneller beslissingen kunnen nemen? Een beetje een moeilijke vraag, maar ik denk dat het er ook niet echt mee te maken heeft. Ik denk dat het meer persoonlijk en je karakter is die dat beïnvloedt dan de taal. Oké. Peuvent prendre des décisions plus rapidement que les Bien sûr, tout bien sûr, oui. Denkt u dat meertaligen sneller kunnen herstellen van een hartinfarct of een beroerte? Dat ben ik helemaal niet. Nee. Ik zou niet weten waar het link zou liggen. Denkt u dat ze sneller kunnen herstellen van een beroerte? Taal. De meertaligen, ja. Meertalen. Ja. Dat is nou je in het buitenland zit, hè. Ja. Vrij uiteenlopende meningen dus. Maar wat klopt er nu echt? Wel, Chris van den Brande van het Centrum voor Taal en Onderwijs antwoordde daarop: nee, absoluut niet. Intelligentie werd lang gemeten met IQ-tests en dat komt ook vandaag weer een beetje terug. Maar die testen die meten maar een deel van de intelligentie. Er zijn nog tal van andere factoren die bij intelligentie een rol spelen.
Wat je wel kan zeggen is dat ze cognitief iets vroeger rijp zijn dan hun leeftijdsgenootjes. Evie Wouwmans van het departement experimentele psychologie aan de Universiteit Gent vertelde me: wij hebben net een onderzoek achter de rug dat uitwijst dat dat klopt, maar daar moeten wel wat kanttekeningen bij gemaakt worden. Nu, wat hield dat onderzoek precies in? Bij dat onderzoek werd een groep 5-jarige kinderen onderzocht. Een deel onder hen ging 1 jaar lang naar het immersieonderwijs en een ander deel ging 1 jaar lang naar het eentalig onderwijs. Initieel was hun IQ ongeveer gelijk, maar aan het einde van het jaar bleek dat de kinderen die naar het immersieonderwijs geweest waren, een IQ hadden dat hoger was dan de standaardwaarde en het was eigenlijk zelfs veel hoger dan verwacht. Nu, de kanttekening die je daarbij moet maken is dat het gaat om een groep 5-jarige kinderen. En die leeftijd is cruciaal bij de ontwikkeling van kinderen. Het zou dus kunnen dat die kinderen gewoon een ontwikkelingsvoorsprong hadden en dat de andere kinderen hen gewoon nog zullen bijbenen. Dus slimmer kan je misschien niet zeggen, maar de kinderen hadden wel een hoger IQ en de kanttekening die je daarbij moet maken is dat ze misschien gewoon een ontwikkelingsvoorsprong hebben. Dat blijkt toch niet te kloppen. Olga Kapinska van de Universiteit Leiden zegt daarover: daar heb ik nog nooit van gehoord. Ik ken geen onderzoek dat dat aantoont. En Alexis Hervé-Adelman van het Max Planck Instituut zei: ik denk het niet. Wat ik wel weet is dat mensen met een tweede taal minder goed gevoel kunnen steken in hun tweede taal. Marijke Keizer van de Rijksuniversiteit Groningen vertelde me daar het volgende over. Als dat over de theory of mind gaat, dan klopt dat inderdaad. Nu, wat is de theory of mind? De theory of mind is het vermogen om je voor te kunnen stellen wat iemand anders denkt of weet. En voor een kind is dat nog heel moeilijk. Normaal gezien leren ze dat pas op de leeftijd van 6 à 7 jaar. Neem nu een experimentele setting waarbij er op een tafel een pop staat en een luciferdoosje. En die pop die verdwijnt even en ondertussen wordt het luciferdoosje gevuld met steentjes en gaan de lucifers eruit. Die pop komt dan terug en wanneer je dan vraagt aan een jonger kindje wat hij denkt dat de pop denkt dat er in dat doosje zit, dan zal die zeggen steentjes, want het kind heeft gezien dat er steentjes werden geplaatst in het luciferdoosje. Nu, een ouder kind zal begrijpen dat die pop dat niet gezien kan hebben en die zal zeggen lucifers. En dat is iets waar meertaligen veel vroeger mee zijn dan eentaligen. En dat komt omdat ze in het dagelijks leven ook moeten kunnen bepalen tegen wie ze welke taal kunnen gebruiken. Dat is onzin. Olga Kapinska zei daarover: dat is ook iets bijzonders. Ik ken geen onderzoek dat dat aantoont. En Chris van den Brande antwoordde: er staan veel dingen op het internet die niet wetenschappelijk onderbouwd zijn en dat is er één van. Hier moet genuanceerd worden. Er is bewijs dat meertaligheid het werkgeheugen verbetert. Het werkgeheugen is het vermogen om informatie voor een korte tijd op te slaan. Daarna wordt de informatie opgeslagen in het langetermijngeheugen of gaat ze verloren. Maar het werkgeheugen is dus maar één aspect van het geheugen. Ashley Struis van de VUB zei daarover: dat lijkt me sterk. Ik denk het niet. Ik denk dat dat eerder iets is dat afhankelijk is van de persoonlijkheid. Ik heb in ieder geval nog geen studie gezien die dat staaft. Merel Keizer van de Rijksuniversiteit Groningen zei: ik denk het niet. Ik weet niet of daar wetenschappelijk bewijs over is. Goed nieuws voor de polyglotten onder ons. Evie Wouwmans vertelde me dat de Universiteit Gent daar een paar jaar geleden onderzoek naar heeft gedaan. Er werden 135 Alzheimer-patiënten onderzocht. 69 daarvan waren eentalig en de rest was tweetalig. Wel, wat blijkt nu? Meertaligheid kan dementie niet verhinderen, maar de symptomen kunnen met zo'n 4 jaar worden uitgesteld. En die resultaten waren ook in lijn met eerder onderzoek uit Canada en India. Hoe vroeger je een tweede taal leert, hoe meer training en ervaring je je hersenen geeft. Er is ook wel onderzoek dat uitwijst dat je ook nog op latere leeftijd je hersenen kan trainen en dat dat ook positieve effecten heeft. Met andere woorden,
Je kan op je 50ste nog snel een taaltje leren en dat zal positieve effecten hebben, maar die effecten zullen minder sterk zijn dan wanneer je al je hele leven meertalig bent. Hoe vroeger, hoe beter dus. Wat mij hier vooral ter oren is gekomen, is dat het nog een vrij nieuw onderzoeksdomein is en dat de resultaten die er al zijn elkaar nogal tegenspreken. Er is dus nog niet echt een antwoord op te geven, maar wat wel al te zeggen valt, is dat dialect in ieder geval geen negatieve invloed zou hebben. Dat hadden de ondervraagden juist geraden. Het klopt inderdaad niet. Ashley Struis van de VUB zei daarover: dat is iets wat je vaak hoort. Ik denk dat dat niet zo is. Er kan wel sprake zijn van een andere ontwikkeling. Veel ouders panikeren daarom in het begin, omdat het kind switcht tussen de verschillende talen of ze door elkaar gebruikt. Maar op termijn zal het kind de 2 talen allebei op een goed niveau beheersen. Chris van den Brande zei: daar is weinig van aan, maar ik begrijp waarom mensen dat denken. Maar eigenlijk doet een tweede taal nooit afbreuk aan de moedertaal. Zolang de moedertaal voldoende gevoed wordt, zal ze blijven groeien. Juist, de leeftijd waarop ze een beroerte krijgen verschilt niet, maar ze herstellen wel sneller na een beroerte. De hypothese is dat ze na een beroerte sneller nieuwe verbindingen kunnen maken en dat ze voor de beroerte al meer verbindingen hebben voor wanneer er iets mis zou gaan. Onderzoek wijst in ieder geval uit dat meertaligen enkele voordelen hebben. Meertalige kinderen zijn bijvoorbeeld cognitief iets vroeger rijp dan hun leeftijdsgenootjes. Ze hebben sneller bepaalde taalkundige inzichten. Meertalige kinderen weten bijvoorbeeld al vroeg dat er verschillende grammaticale constructies zijn en ze zijn sneller klaar om te leren lezen en schrijven. Omdat ze 2 talen kennen, weten ze dat één concept 2 verschillende namen kan hebben. Zo zullen ze het begrip tafel minder snel onlosmakelijk verbinden met een tafel, omdat ze weten dat je dat in een andere taal gewoon op een andere manier kan benoemen. Dat zorgt voor een zekere flexibiliteit en het staat hen toe makkelijker out of the box te denken. Onderzoek aan de Northwestern University heeft ook aangetoond dat meertaligen makkelijker overbodige woorden en informatie kunnen uitfilteren. Daardoor kunnen ze op een efficiëntere manier informatie verwerken. Maar meertaligen kunnen ook beter hun aandacht focussen en ze kunnen makkelijker wisselen tussen verschillende taken. Nu, meertaligheid heeft niet alleen maar voordelen. Er zijn ook nadelen aan verbonden. Meertaligen hebben bijvoorbeeld een verminderde lexicale toegang. Als ze een woord zoeken, dan kan het zijn dat ze langer moeten nadenken, omdat ze woordenschat hebben uit verschillende talen. En dat kan dan trager gaan en dat kan negatieve gevolgen hebben voor de vlotheid. Nu moeten we er ook rekening mee houden dat meertaligen onderling kunnen verschillen. De ene meertalige is de andere niet. En alles hangt ook af van de manier waarop een meertalige omgaat met de verschillende talen. Hoe vaak gebruikt hij de verschillende talen? Hoe staat hij zelf tegenover die talen? En hoe vaak switcht hij tussen de verschillende talen? Want een meertalige die vaker switcht tussen de verschillende talen, die zal meer van de voordelen genieten dan een meertalige die zijn 2 talen strikt gescheiden houdt en die bijvoorbeeld thuis alleen maar Nederlands praat en op het werk alleen maar Frans. Zo, dat was het dan. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat het een beetje interessant was. Adios!